politieboten, undercoverboten, wetterscooters. Als bezieker van een Snitswieken kun je dit hier haast net om een politie heen. En dat is echt de bedoeling, want er werd heel niet meer alcohol dronken op het wetter. En met blaastesten wil de politie daar wat ontwaan. Dan heb ik hier een blaasapparaat, mag je ook al meedoen. Dat is keurig. Ek loodsoelest wordt het hier hudder ompakt als oorjaren. Agent Sibo Dam is een van de politiemeesters die de zaniemde loodsboten goed in de gaten houdt. Loodsoetreders kunnen een boete krijgen van tussen de 100 en de 200 euro. Voorheen was het altijd zo, zodra je overlast veroorzaakte, werd je aangesproken. Kreeg je waarschuwing. Bij een tweede keer werd het procesverbaal opgemaakt. Bij een derde keer eventueel inbeslagname van apparatuur plus procesverbaal. Dat waarschuwen bij overlast doen we niet meer. We zeggen je nu bij deze aan dat je houdt of probeert te houden aan de regels. En de regels zijn als volgt. De muziek mag alleen maar hoorbaar zijn op de eigen boot. Dus hiernaast niet. Ook bij de buren niet. De schipper of de hierder van het woord, die houden voor het verhaal en de uitleg mij, geen muziek. En als ze dan wel muziek weer aan gaan, dan wordt er voor het proces verbaal opmaken. En eventueel bij een volgende herhaling wordt dan voor het dadelijk al de apparatuur in beslag genomen. Wilst Sibo Dam nog dwalen is met het waskakje van de beziekers, komt er in een net verwachte melding binnen. Een auto is met bestuurder en al in het wetter rekken. En dan zien we hoe gauw de politie in actie komt. De rappe wetterscooters gaan als een speer op het ongeluk aan. Het wetterscooterteam had de bestuurder met hulp van omstanders uit de auto gekregen. De 61-jarige inzittende is met een ambulance afgevoerd naar het ziekenhuis. In de auto waren bierblikjes en een fles drank voen. De bestuurder zijn riebewiers is aangepakt om de man weigeren mee te werken aan een bloedproef. Als de reddingsactie erop zit, gaat elk nieuwe verder met de controles. Uiteindelijk binnen er 92 blaastesten aangenomen. 2 skippers hier te volle dronken. Naast de politie is de start van de Snitswieken verder rijstig verroen. Er binnen vooral boetes uitschreeuwen voor wildpissen en iepenbieren dronkenskip.